Vanavond spring ik op de bres voor de 83-jarige Toon. Hij is opgelicht door zijn thuishulp. En hoeveel geld heeft hij gestolen? 15.000 euro. Zijn vriendin, de bijna 90-jarige kokkie, neemt contact met me op en vraagt om hulp. Ik laat hem toch niet bestelen? Ja, je hebt er hard genoeg voor moeten werken. We zetten een val op voor de thuishulp en ik confronteer hem met zijn laffe diefstal. Nee, de setting overvallen. Ja, dat snap ik, ja. Maar je slaat mijn nek, ja, wat is het? Ja, wat is dit? Deze oude mensen oplichten. Dat is het laagste van het laagste. Ik laat de politie komen en de emoties lopen hoog op. Maar dit kan toch niet? Dit is toch onmogelijk? 15.000 euro moet medegeven een jaar voor werken. En dat pik ik niet. Hé, hey, maar Toon, jij wilde nog wat vragen, toch? Ik heb elektronisch betalen wat jij hebt ingesteld, hè? Ja, ja, ja. Dat heb ik een beetje problemen mee, eigenlijk. Wat dan? Vertel. Ik heb al eens enige weken lang heb ik een afschrijving gekregen die ik helemaal niet thuis kan brengen. En dat is? Dat is gewoon, dat heb ik geen idee. Ja, zo een paar keer was dat, toch? Ja, hij heeft het ook aan mij gevraagd of ik daar verstand van had. Ja, hij heeft het voor mij vriendelijk ingesteld. Ik ben daar niet bedreven in. Nee. Maar ik snap geen sodemieter van die boeking. Maar wat voor boeking, waar gaat het over dan? Het gaat over een bedrag van 5.000 euro. En dat is... Dat is overgemaakt of wat was het nou? Nou ja, ik heb de fraudedienst van de ING gebeld. Ja. En die zeggen, meneer, bij ons komt dat in het systeem niet voor. Ik zeg, meneer, ik heb geen idee. 5.000 euro, dat geef ik niet zomaar weg. Dat kan ik me ook helemaal niet veroorloven. Nee. Dat is toch wel wat, zeg. Ja, dat is het. Maar was dat zeg maar toen jij hem geholpen had ook al? Jij hebt dat voor me ingesteld. Ik heb dat voor je ingesteld. Nou, goed vertrouwen natuurlijk. Ja, ja. Ik snap er geen sodemieter van waar dat geld gebleven is. Op een rekening vind ik het niet. Ik ben het van mijn spaargeld kwijt. Ja. Dat is toch raar? Maar was dat toen ook al, toen jij hem had geholpen? Maar als ik dan de fraudedienst heb gezegd. Zou je niet weten? Dat weet je niet. Ik ben in de misschien was dat geweest. Al. David doet alsof zijn neus bloedt en zegt nergens vanaf te weten. Ja, ja. Maar heb jij toen iets raars gezien met een overschrijving? Daardoor kunnen ze er niks mee. Nee. Want ik heb je het één keer geholpen daarmee, toch? Ja. Ja. Want toen heb je hem geholpen met het? Nou ja, daarvoor vraag ik jou, nou je hier toch bent. Ja, we hebben toen ingesteld. Kunnen we daar iets aan doen? Dus. Maar wat heb je toen ingesteld? Dan gaan het internet parkeren. Ja, gewoon dat het kan internet parkeren. Maar niet dat een overboeking of... Nee, niks. Maar het zegt jou niks wat het zou kunnen zijn of zo, of dat je hebt gezien. Want het gaat om hoeveel? Het ging om 5.000? Ja, het is bijna 15.000 euro, ja. Dit is best opvallend. David heeft het meteen al over 15.000 euro, terwijl dat helemaal niet heel duidelijk is gezegd. En de vrouw, de helpdesk, wat zeggen zij daarover dan? Nee, die zeggen, want degene die dat gedaan heeft gezet gift. Ja, dan kan ze zeggen, dat heeft u zelf gedaan. Dan kunnen ze niks. Met uw eigen app. Dus wij kunnen er niks mee. Nee. Einde verhaal. Ja. Hebben we een fout gemaakt of iets dergelijks? Ik zou niet weten wat. Hé? Ik zou niet weten wat. En hoe? Nee, ja, misschien was het al ingesteld of zo. Dus ik dacht misschien dat jij het weet. Wij vroegen net aan mij, toen zei hij dat jij het had ingesteld met hem. Ik zei, het overdonder me een beetje, maar ik zou echt niet weten wat. Wat we dan fout zouden hebben gedaan. David krijgt kans op kans om te zeggen dat het geld op zijn rekening staat. Maar hij blijft stoïcijns doen alsof hij helemaal van niets weet en speelt de onschuld zelf. Maar als dit nu drie keer zo is gebeurd, als het goed is, kan er niemand bij jou gegevens. Ja. Dan moeten ze dat via jouw telefoon doen. Maar het lijkt ook bijna alsof het zeg maar is overgeschreven. Dus, maar we weten niet zo goed waarheen dan. Dat zei dus ook bij de bank, dat het lijkt alsof het is overgemaakt. Ja, nou dat hebben ze ook bekend. Ja. Maar ze zeggen, meneer, dat heb u met uw eigen toestel zelf gedaan. Ik zeg, dat kan niet. Nee. Ik ga 5 à 5 en dat 3 keer, dat is belachelijk. Ja. Dat kan ik me helemaal niet veroorloven. Dat is toch te gek voor woorden. Ja. Ja. En wat hebben ze verder gezegd, wat je zo kunnen doen? Ja, dat ik het zelf gedaan heb. Dat heb ik helemaal niet. Want dat kan ik niet aantonen, dat is nou juist een ellende. Nee. Dus mijn vraag is... Zou jij eventueel in je achterhoofd denken dat je iets verkeerds hebt ingedrukt of God zal weten wat? Maar daar zie ik je niet vooraan. Nee. Dat is iets wat ik absoluut niet geloof dus. Ik zou niet weten, echt niet. Ik zou niet weten.
Ja, dat is wel bijzonder inderdaad. Ja. Nou, moeten we toch even opnieuw met de bank bellen of zo? Ja. Ja, dat heb ik al twee keer gedaan. Als er iets is wat ik voor je, wat ik daarin kan betekenen, dan hoor ik dat graag. Dat is bij deze, verdien ik dat verzoek in. Maar als jij zegt dat je dat naar eer en geweten gedaan hebt, dan ben ik uitgesproken. Hij blijft Toon en Kokkie voor de gek houden. Het wordt tijd voor de confrontatie. Weet je wat? 15.000. Hallo, David. Hallo. Ik zal me even voorstellen. Mijn naam is Albert van Stegeman. Ik maak misdaadprogramma's. Ja. En ik wil ook wel eens weten wat er met dat geld is gebeurd. Ach jezus, oké. Vertel het maar. Kunnen we dit al na 4 uur bespreken dan? Nee, je gaat het mij nu vertellen waar zij bij zijn. Ja, we zijn erbij, maar dan is zonder kamer erbij. Nee. Waarom niet? Ik wil dat wij nu... Oh, je hebt een grote broek aan trekken. Je hebt 15.000 euro op jouw rekening, toch? Ja, nou ja, nee, niet meer, maar... Maar net heb je nog gezegd dat je van niks wist. Ja, nou ja, goed, dat wil ik hun liever dan zelf uitleggen. Nou, leg het ze nu uit. Ik ga dat met hun bespreken, dan goed? Leg het nu aan ze uit. Nee, dat ga ik dan met hun bespreken. Oh ja? Ja, graag. 15.000. Ja. Maar net zei je nog dat het niet zo was, hè? Net heb ik inderdaad gezegd dat het niet zo was, maar ja. Maar het is wel zo. Het is wel zo. Heb jij het gestolen? Ik heb het gestolen, ja. Er is wat druk voor nodig, maar David bekent. Hij heeft het geld, die 15.000 euro, van Toon gestolen. Ja. Nou, we zagen wat te kijken, daar begrijp ik niet van. Hoe kan je dat nou doen? Ja. Godverdomme. David, hoe kan je dat nou doen? Dat is altijd goed voor je geweest, dat kan toch niet? Nou ja, dat weet ik ook, ja. Maar waar, ze nou is het, waar hebben we dat aan verdiend? En als je problemen had, was ik bereid om je te helpen. Dit verwacht je toch niet? Want jouw naam staat er op de open dag van stift. Ja. En verleden week donderdag was je hier om die dingen te maken. En toen heb je je achternaam genoemd. Ja? En toen viel de puzzel in reden. Maar dit loopt al maanden. Ik wist helemaal niet hoe jij van je achternaam heette. Dit loopt al maanden. Nou, vanaf een plek. Ja, oké. Ja. David, hoe kan je dat nou doen? Daar snap ik niets van. Ik ben desperaat. En ik heb aangeboden om je te helpen. Wil ik nog? Ja. Want dit kan toch niet? Dit is toch onmogelijk? Politie. De politie in welke plaats? Amsterdam. In Amsterdam. Stad aan de hand. Er heeft hier iemand 15.000 euro gestolen. Van een oud. 15.000. Van een oud stel. En hij is hier nu in dat huis. En u bent daar ook bij? Ik ben er ook bij. Mijn naam is Alberto Stegeman. Oké. Okay. Situatie is rustig? Ja, situatie is rustig. Zijn volledige naam is David. Helemaal goed. De politie komt eraan. Dankjewel. Zie je wat je de mensen aandoet? Ja, hij is. Ja. Ja, ik schaam kapot. En daarna zit. Ja, dat had ook helemaal niet zo moeten lopen eigenlijk. Nou, je hebt het wel gedaan. Ik heb het zo verpest, ja. Ja, maar je hebt het wel gedaan. Je hebt er ook die maanden over verzwegen. Ja. 83, bijna 90. Ja, goed. Gewoon 15.000 euro gejat. Ik vind dat je heel rustig reageert. Oh. Ja, Kokkie. Dit overvalt me. Oh ja? Nee, dat snap ik helemaal niet. Nee, de setting overvalt me. Ja, dat snap ik, ja. Maar aan mijn nek, ja, wat is dit? Ja, wat is dit? Deze oude mensen oplichten. Dat is het laagste van het laagste. Nee, ik heb het gelijk. Ja, maar je doet het wel. Stiekem ook. Eerst de codes ontfutselen. En vervolgens... Nee. Beetje bij beetje. 5.000 euro en je hebt er ook gift bij gezet. Waarom heb je dat gedaan? Dat ga ik met de politie om te hebben spreken. Je doet de andere mensen zoveel pijn mee. Ja, daar ben ik ook... Ja. Ik heb er geen woorden voor. Zo erg schaam ik me zo. Sorry daarvoor. Het spijt me echt enorm.
Ik ga dat nog niet volgen, godverdomme. Ik ben er niet met pik aangekomen hoor. Ik heb er keihard voor gewerkt, godverdomme. David wil niet uitleggen waarom hij het geld heeft gestolen. En laat Toon en Kokkie in verwarring. Je had bedacht van dit is wel een goed idee. Ja, maar ik had ook bedacht omdat het vervolgens altijd weer, tenminste allemaal weer terug te betalen. Ja, dit was gewoon makkelijk. Dit was makkelijkst. Ja. Toon is heel makkelijk slachtoffer. Maar spoor je toch niet? Nee, klopt. David, dit kan, kijk maar wat je deze mensen aandoet. Dit heb je niet gisteren gedaan. Dit heb je vanaf april al gedaan. Het is verschrikkelijk, ja. Maar net was je wel heel nieuwsgierig over hoe de fraudeafdeling heeft gereageerd, hè? Ja. En ook toen heb je het nog niet verteld. Hey, die zeggen dus, ik heb een paar keer gebeld. Ik zeg, meneer, laat iets een vreemde boek. Ik begrijp het niet. Ja, meneer, dat heeft u zelf gedaan. We kunnen niks voor u doen. Dat heeft hij net ook gehoord. En toen zei hij, ik weet het niet. En toen was hij nog heel nieuwsgierig naar wat de fraudeafdeling. Als dat inderdaad zo is, ben je het geld kwijt. Dat kan niet. Dus godverdorie. Ik heb het hard nodig. Ja. Ik heb ook wel lasten. Heb je meer dingen gedaan? Of alleen bij hun? Nee, alleen bij hun. Weet je dat zeker? Ja, dat is weer. We hebben net verborgen een gesprek opgenomen. Hij zei dat hij niet wist waar dat geld naartoe was gegaan. Hij had geen idee. Vervolgens heb ik hem geconfronteerd. Toen heeft hij bevestigd dat hij deze twee oude mensen voor 15.000 euro heeft bestolen. En wanneer is het gebeurd? In welk tijdsbestek? 22 april, 26 mei en 5 juli. Ik heb een heel goed geheugen. En heeft u daar toen aangifte van gedaan? Ja. En daar hebben we verleden week aangifte gedaan op de Hoofdweg. Dit is de aangifte. Mocht hij niet bekennen bij jullie, dan stellen we onze verborgen camerabeelden beschikbaar. En onze andere beelden. Kokkie zit er helemaal doorheen. En een van de agenten gaat overleggen met haar chef en de officier van justitie. Ik wil even buiten een belletje breken en dan kom ik zo terug. Ja. Momentje hoor. Ja. Meneer, is er anders alvast een identiteitsbewijs voor ons? Nee, zit ik niet bij me. Ik ben helemaal. Ik heb een glaasje water, gewoon haal gewoon water. Nee, dat is heel lief van je, dankjewel. Maar ik ben wel blij dat ik dit in werking heb gesteld. Ja? Hij wou het niet. Maar ik denk 15.000 euro, dat moet medegene een jaar voor werken. Ja, natuurlijk. En dat pik ik niet. Nee, hij is makkelijker. Ik hoef even naar de report, ik heb ik kon daar niet tegen. Ik vecht tot het einde. Ik neem het voor Toon op. Toon is hartstikke lief voor mij. En dat heeft die man niet verdiend. Dat heeft hij ook niet. Ja, dankjewel. Dat heeft hij ook niet. Hoe is het nu voor jou? Ja, je bent helemaal onder de boven ervan. Ah. Hey, iets anders. Hij heeft net wel sorry gezegd, hè? Hij heeft sorry gezegd. Kwam dat een beetje gemeend over? Nee. Nee, totaal niet. Nee? Spijt me weg, maar nee. Die indruk maakt hij niet, nee. Nee, maar die indruk maakt hij ook niet, nee. Ik bedoel, in die centen, daar kunnen we naar fluiten. Maar heeft de politie hem nou meegenomen? Nee, hij staat hier nog. De politie moet even wat dingen uitzoeken. Die bellen even met de officier waarschijnlijk om te overleggen wat ze hiermee moeten doen. Ja. Dat iemand dat kan doen, dat gaat boven mijn bewustzijn. Ja, ik kan daar ook niet bij. Maar hij wil mensen helpen. Maar ja, die kans krijg je niet, je wordt gewoon bestolen. Jullie waren voor hem makkelijke slachtoffers. Precies. De politie vraagt dan of de cameraploeg naar buiten wil gaan. Ik mag wel binnen blijven. En de agenten laten weten dat ze David nu gaan aanhouden. Ja, David? Mm-hmm. We gaan je buiten even laten aanhouden op veld van officier van justitie. Okay. Betekent dat je met ons meegaat. Nogmaals, je bent niet op antwoorden verplicht en je hebt het recht op het spreken van een advocaat. Gaan we verder allemaal regelen op het cellencomplex, word je voorgeleid door een hulpofficier van justitie. Omdat je bij ons op de achterbank gaat en ik niet wil dat je wegrent, ga ik je wel handboeien aandoen. Ontspan je handen maar gewoon. Andere hand erbij. David gaat mee naar het bureau waar hij verder wordt verhoord. En Toon en Kokkie kunnen maar niet geloven wat hen is overkomen.
deze kant op de wacht. Als je nog iets hebt te verklaren, als je iets hebt te verklaren, dan kun je mij berichten. Ik ga je contacten. Ja? Ja. Thanks voor. Je hebt groot gelijk om dit te doen. Het is alleen maar goed dat dit soort dingen worden aangepakt.